Ja. Blauwe. Ja. Touwen. Oké. Ja. Perfect. Beetje omhoog heen. Ja, ik heb nog knikkende knieën vergist. Hey, pipo's. Ga suppel. Nee. Ga weer. Leuke video. Kom de filmen zitten weer naar het. A few moments later.
Ja, mag, maar hoeft niet. Oké. Er binnen ook een trapje. Moet ik aan de kant. Huh? Het is wel hoog hier. Ik heb valangst. Nou eens af. Huh? Ja, en dan moeten we hem... Ja, ik til hem gewoon omhoog. Ja, oké. Zou die nou goed liggen? Het is donker, denk ik wel.